In deze warming-up gebruiken we allerlei soorten oefeningen met wind sounds. En wind sounds klinken zo. Eigenlijk blaas je een beetje over de fluit heen. Dat is heel goed voor de flexibiliteit van je embouchure. En we beginnen bij letter A met een gewone D en die duwen we langzaam weg met de onderlip. Van de zijkant ziet er dat zo uit. Bij letter B beginnen we met een traditionele klank, met een gewone B, en dan gaan we verder op wind sound. Dus voor de wind sound beweeg je embouchure een beetje naar voren en voor de traditionele klank breng je je kiezen een beetje uit elkaar. En dan bij letter C is het juist andersom. Dan beginnen we met wind sound en gaan we langzaam terug. Van de zijkant ziet er het zo uit. En bij letter D hebben we alleen maar wind sound. En dat herhaalt zich een paar keer. Veel plezier!